Jullie van bij ergens zo dit behind the scenes vandaag die kloofste mensen. Yes, ja. Ja. Yes, ja. Dus we hebben het best. Action. Waar is de kele? Waar is de Action. Action. Wat maak je? Jullie dat houden. Hallo jullie, dit is weer ons, die mensen van die kloof. Ik wil zeggen, die cast is nooit voor die andere mensen. Hulle is nog geen nie. Ons wacht voor hulle. Jullie kan zien, hier staan neven. Zet maar weer aan. Kijk, hoekom sal hulle vir dinge soos verleem? Jy moet na loop staan agter. Julle hier is nog geset van die kloof. Ons is druk besig. Wat was die geweest? Ouwens, is het werk gedaan? Ja, Big Boss. Het lijkt me zo behind the scenes. Hè? Daar is weer Ronique. Daar is de